Goedemorgen, mevrouw de lokale burgemeester. Ja, vandaag wel. Hoe komt het? De burgemeester heeft ook recht op vakantie en dat had hij ook dik verdiend en is lekker aan het genieten van zijn vrije tijd. En die vroeg een paar maanden geleden, wil jij dan alsjeblieft de Vierdaagse draaien? Nou, hij had me geen grote plezier kunnen doen vandaag. Ik wou net zeggen, wat gisteren, vergeleken met gisteren ook. Heeft u ervoor gezorgd dat het zo mooi is in Gennep dan? Het schietgebedje heeft geholpen. Ik weet niet of het de mijne was, maar in ieder geval hebben we mooi weer. De toeristinfo achter de tralies van het stadhuis. Ja, dat klopt, achter de tralies, maar ja, we kunnen niet naar buiten. We zijn een beetje aan het luchten nou. Maar het zijn wel mooie plekjes zo. Het zijn mooie plekjes, zeker. We genieten er ook van. We zien iedereen voorbij komen, dus dat is prima. U loopt mee met de Vierdaagse of fietsen mee met de Vierdaagse? Wij fietsen mee met de Vierdaagse, klopt. Ja. U gaat dan de hele route af voor de wandelaars, kijken of het allemaal goed gaat? Ja, voor onregelheden, maar ook om te kijken hoe de wandelaars het doen zeker. Ja. Dan heb je nu heel even een hele korte kijkpauze in Gennep. Ja, we nemen even Gennep mee om te kijken hoe gezellig het hier is eigenlijk. U zit hier lekker voor op het terras. Ja, eventjes aanmoedigen. Hè? Al die mensen komen niet voor niks hier voorbij gelopen. Hè? Maar is dat ook een mooi excuus om met zo'n mooi weer op het terras te kunnen zitten? Daar heb ik geen excuus voor nodig. Ik ga wel op het terras zitten als het mooi weer is. En als het geen mooi weer is ook. Dus, maar dit is natuurlijk wel extra. Dit is speciaal. Dit is speciaal. U bent nou ongeveer op het middelpunt van deze dag. Geeft het dan een beetje extra energie dat je een stukje fruit door zo'n klein stadje loopt met heel veel aanmoediging? Fantastisch, fantastisch. Je kunt het mooiste, die oude mensen die hier zitten te kijken, die kunnen we een mooi dagje geven. En wij ontlopen de race niet, want straks zit ik daar ook. Nou, dit is eigenlijk begonnen toen wij stopten bij Bombakkers met een paar man tegelijkertijd. En toen waren er bezuinigingen in het bejaardenhuis. En toen deden ze geen carnavalsavond meer. Toen hebben wij gezegd, weet je wat wij doen? We gaan een carnavalsavond organiseren voor die mensen. En dan hebben we low budget gedaan met bijna geen geld, maar wel een mooie avond neergezet. En toen was dat zo'n succes dat ze zeiden, kunnen jullie niet wat meer doen? En toen hebben we ook kermis zijn we gaan doen, dus nu ook een kermisactiviteit. En de zomeractiviteit willen we ook. En dan zijn we naar de Vierdaagse gegaan. Ja. En het is niet alleen de mensen hier die op de lopers reageren, maar ook andersom. Ja, zeker. De lopers reageren heel erg op die mensen. Die vinden het geweldig dat er mensen in rolstoelen langs de kant zitten. Dus, het heeft echt een wisselwerking. Dat is heel erg leuk. We hebben er 5 kilometer al op zitten, ja. Ik zit nou even in de rustpauze en dan zijn we klaar, hè. Dus de finish dit. Wat doe je zo in de rustpauze? Pauze even de mensen toejuichen. Ik heb zelf 4-daagse gelopen en dan weet je wat aanmoedigen doet. Dan denk je van, die mensen zitten er maar je hebt er wel heel veel aan. Vooral als je een beetje kapot bent, dan is dat heel fijn. Als mensen klappen en roepen, dat is helemaal geweldig. Dus ja, dat doet alles. En heeft iets in de hand? We hebben de kapelaan gehad, dus Jezus love you of zoiets. Dat geeft een beetje wat extra kracht voor het aanmoedigen en lopen. Voor de mensen ook, hè, dat ze een beetje power erbij krijgen en even er goed tegenaan kunnen. Kijk, en dat is belangrijk, hè? Dat is heel belangrijk. Ook voor het mentale natuurlijk, hè. Dit is de eerste stop na de start van vanochtend. En dan gaan we zo meteen nog een stukje mooie lus doen en dan de heuvels op, hè. Kiezen jullie dan altijd voor een specifieke plek om te stoppen? Mijn vriendin die zat hier, dus vandaar. En is er dan ook een beetje verschil om op zo'n plek te stoppen dan bijvoorbeeld ergens in het gras? Als het moet en je bent vermoeid en dergelijke, dan is het gras ook prima. Maar we zoeken altijd wel zo dit soort plekken op, ja. Even lekker, of bij een cafeetje of zoals bij mijn vriendin dan, ja. Daar staat welkom in Gennep. Voelt u ook welkom? Ja, ik voel me hartstikke welkom hier in Gennep. Ja. Het is dan altijd een beetje speciaal om door zo'n klein stadje te lopen met de bevolking eromheen, aanmoedigen, et cetera. Ja, ik had in het begin wel pijntjes, maar daar heb je nu helemaal geen last meer van. Dus als je hier binnenkomt, ben je van al je pijntjes af. Zo'n grote boost, net op de helft ja, en na het einde. Energieboost inderdaad. Ja. Nou, succes. Ja, dankjewel hè. Ja, goedemorgen, zitten we weer. Ja, goedemorgen. Ja, dat is de derde keer denk ik, hè. Volgens mij ook de derde keer bij de viswinkel hier. Ja, klopt. Is een beetje traditie aan het worden? Ja, ik denk het wel, hè. Je weet je posterplek, hè, op een gegeven moment. Sorry. Maar je weet nog geen die vaste posterplek waar je gaat doen. Lekker toch? Ja. Want je bent ongeveer op de helft van vandaag. Ja, 25,8 hebben we nu. Ja. En dat is een energiesnackje noemen we dat. Ja. We doen altijd een moken soepje en dan hier een visje. En dan straks bij de provincie Gelderland in de tent hebben we nog een afspraak gekregen. Ook een soepje. Dus eigenlijk voordat u begint, de hele planning staat al vast? Ja, elke route. Wij hebben weer allerlei lekkere dingen voor de wandelaars. Van buurtvereniging helpt elkander. Dus iedereen helpt mee. De kleine kinderen, de opa's en de oma's zijn hier. En de moeders en de vaders. Superleuk. Dus plezier onder elkaar, maar ook met de wandelaars. Ja, en ze genieten ervan. Vooral van, ik weet niet hoeveel kilo fruit
lopen. En ja, dat vinden ze allemaal geweldig. En de kleintjes delen de cake uit. Dus ja, het is heel goed. We zijn een Rennep. Ja, eindelijk. Eindelijk. Het is de eerste keer trouwens. Voor mij? Nee, de 6e keer. 6e keer. Ja. En is dat dan iedere keer hetzelfde of is het ieder jaar anders als je hier doorheen komt? Ieder jaar wordt leuker. Echt. Wordt ieder jaar leuker en gezelliger. En ja, het is echt top. Ja. Eindelijk weer thuis, hè? Dat bedoel je, geeft ook op de helft een enorme energieboost. Ja, dat is niet normaal. En de sfeer, de muziek erbij, ja, dat maakt het geweldig. En als je hier binnenkomt, loop je dan een klein stukje langzamer om nog even te kunnen genieten of gewoon volle vaart vooruit? Nee, dan verlangzaam je wel even inderdaad. En dan, ja, die sfeer die wil je gewoon oppakken en meenemen naar het einde. Hè? Je loopt hier precies op het omkeerpunt van de 50 kilometer van vandaag. Ja, zou ik naar huis toe gaan of... Nee, om naar de Vierdaagse te lopen. Ja, wat dan? Dit is precies het omkeerpunt van vandaag. Oh. Precies op de helft. Dus ik kan nou omkeren als ik wil? Nee, met de bocht mee natuurlijk. Sorry, ik ben een beetje begonnen. Maar, lukt het nog? Ja, gaat heel goed. We gaan nu lekker soep eten. Ja. En een applaus, werkt dat een beetje? Ja, werkt heel goed. Energie, ja, denk ik. Ja, mensen krijgen er ook energie van. Nou, succes. Ja, doei! Ja, is dit de nieuwe stadsomroeper? Ik de nieuwe stadsomroeper ben. Nee, ik kom helemaal uit het zuiden. Dus het is een beetje te ver, hè? Komt hier speciaal, loopt iemand mee of komt hier speciaal? Een neefje loopt hier mee. En die gaan we nu opwachten dus. Ja, dus u bent een beetje bang dat hij daar zo voorbij loopt, dus daarom dat u de bel mee hebt. Ja, zeker. En een paar ballonnen, hè? Dan valt het een beetje op, hè? Ja, dat moet dan helemaal goed komen toch? Denk het wel, ja. Zeker weten. Is het de eerste keer dat jij meedoet? Nee, dit is de 4e keer, maar wel de eerste keer de 50. Dus de eerste keer door Rennep? Ja, dat is de eerste keer dat ik Rennep. Ja, eindelijk een keer. Geeft het dan een grote energieboost als je hier nou doorheen loopt? Ik heb wel hard hierheen gelopen, ja. Ja, dat is wel leuk. Ja. Dus, ik moet het ergens nog hebben, hè? Dus ja, er staan mensen langs het kantje op te wachten, denk ik, of niet? Ja, heel veel. Ik moet niet te lang stil blijven staan eigenlijk, anders... Gaan we jou gewoon even ja, volgen. Ja, duurt hier een uur. Ja, dat bedoel ik. Ook nog, is goed, Nou, is goed. Succes, hè? Het lijken wel paarden die voorbij komen, zo snel allemaal. Je moet goed kijken en dan proberen de mensen een beetje te vangen. Hè? Kan je het wel bijhouden? Hè? Nee, ja, gewoon dan is het oranje en dan is het weer groen en we maken er wat van. Hè? Maar dat is de eerste keer dat je zoiets doet? Nou, dat niet. Ik teken wel vaker festivals, Venlo of popfestivals. En dan is er een hoop mensen bij elkaar die allemaal in beweging zijn. Dat geeft ook een beetje extra motivatie en energie met al die mensen die reageren om zo te tekenen? Ja, er is natuurlijk een hele happening, hè. Dat is leuk. Hè. Ze willen er allemaal op of ze trekken dan een gekke bek en zo gaat dat dan. Jij bent net klaar met werken, of niet? Ja, nee, ik moet nog gaan werken. Maar je woont langs de route? Ja. Is dat dan lastig om te gaan werken? Nou ja, ik woon daar en mijn werk is nou vandaag daar. Dus nee, dit is gewoon leuk eigenlijk. Ja, wat maakt dat zo leuk? Is het speciale dat je aan de route woont? Het is een bijzondere dag gewoon. Ja, dus, dus wij worden 's morgens wakker en dan hoor je het al, hey, dat is anders dan normaal, er rijden geen auto's. En dan hoor je allemaal vrolijke mensen hier naar die route gaan. Ja, het is leuk gewoon. Ja. Maar dadelijk als het voorbij is, gewoon werken? Dadelijk als het voorbij is, mogen we gewoon weer verder, ja. Maar als jij volgend jaar mee zou lopen, dan heb je hier wel een mooie stop.
Ja, dus elk jaar als je hier denkt van, zal ik volgend jaar mee gaan lopen? Ja. Maar ik heb het gedaan, ik heb wel eens 5 keer gelopen of zo, maar ik weet ook nog wel dat ik dinsdagochtend elke keer als je dan begint en je hebt je dan ingeschreven en je staat dan en denk je, oh shit, dan moet ik 4 dagen lang wandelen. Dus, maar het kriebelt toch wel elk jaar om het toch wel weer een keer te gaan doen, ja. Ja, jullie zitten hier met een mooi groepje. Zeker, allemaal vrienden van elkaar. Ja, het is de eerste keer dat jullie met z'n allen meedoen? Het is de eerste keer, ja. Voor de meeste van ons is het de eerste keer, alleen die vent in het rode shirt die heeft hem 1 keer eerder gelopen. Ja. En jullie zitten hier precies op de grens van de stadsgrens, zeg maar. Ja. Waarom hebben jullie besloten om hier te gaan zitten in de schaduw, niet in het centrum zelf? Omdat het precies 25 kilometer is. Dat is eigenlijk echt de enige reden. Ja. Dat is een mooi mijlpaal, zeg maar. Ja, precies. Nee, we hebben op 5 kilometer even pauze gehouden. Daarna dachten we doen we op 15 nog een keer. En nu op de 25 en dan lopen we hem zo terug naar Nijmegen. En ik zie ook allemaal verschillende voetbalshirtjes. Gaat dat wel goed samen? Ja, niet altijd, maar dat hoort ook bij de Vierdaagse, toch? En jullie wonen hier langs de route. Ja, dat klopt. Zijn er eigenlijk een soort van VIP-plekjes dan voor jullie? Zo'n beetje. Ja. En als je hier, ja, dus je loopt hier recht langs. Er zitten nou 2 heren zitten nou naast jullie, even uitrust zo te zien. Maakt het dan ook extra leuk? Ja, extra leuk. Ja. Echt, we willen ze aanmoedigen, succes wensen. Dat is echt top. Dus het is mooi dat het huis hier precies zo staat. Ja, helemaal. Nou, we waren hier om 7 uur geïnstalleerd, 20 liter soep uitgedeeld. En dit is het laatste tukje wat nou... Even uit de voorraadkast gehaald. Ja. Kijk, zakje en al mee. Ja. Maar dat is altijd leuk, een beetje de ingang van Centrum Gennep. Ja, je merkt dat mensen wel blij zijn om weer in de bewoonde wereld te komen. En wat bekenden opgevangen. Even zitten, even naar de wc, even een fris kopje soep. En dat was hij. Dat maakt ieder jaar wel leuk. Ieder jaar als we niet op vakantie zijn, dan staan we voor ze klaar. Ik zie hier een hele voet onder het wol. Ja, had ik mijn tenen moeten scheren van tevoren, denk je? Ik denk het wel. Of waar is het precies? Dit is wandelwol. En dat zorgt ervoor dat je tenen goed uit elkaar blijven staan. Minder drukplekken, dus dat blaren minder snel moeten ontstaan. En is het om te voorkomen of was het al nodig? Het is om te voorkomen. Ik had het hier ook moeten doen. Maar al met al pijnvrij zo'n beetje door dit prachtige spul. Maar je gaat wel redden, denk ik. Makkelijk, ja, fluitend. Jij bent de mensen aan het gidsen, zeg maar. Hè? Nou, ik wijs ze de goede kant op, inderdaad. Ja, want we kwamen er net een paar tegen die liepen de verkeerde kant op. Maar nee, dat is flauwekul. Maar we hebben hier een mooi postje voor onszelf ingericht. En we vinden het ook wel heel leuk om de mensen te begroeten en ze te enthousiasmeren, ja. En we hebben pepsels en fruit hadden we al, maar dat is al allemaal op. Dus volgend jaar weer meer inslaan in elk geval. Ja. Is het een beetje vergelijkbaar met een optocht? Ja, misschien is het wel vergelijkbaar met een optocht. Ik vind het hier een heel leuk relaxed sfeertje inderdaad. Ik weet niet hoe het verder in Gennep is, daar wil ik dadelijk nog eventjes naar gaan kijken. Dat is ook wel leuk daar, denk ik. Ik zie hier de Colorado-kevers. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Jullie doen vanuit de gemeente... Wij helpen de gemeente de broodjes uitdelen voor de wandelaars. Suiker-kaneelbroodjes en iedereen is er gek op. Dus we zijn er al doorheen. Ja, dat gaat dan snel. Want dit is een beetje echt ook het beginpunt van het centrum. Klopt. En hiervoor hebben ze denk ik de Genneperhuis gehad, dus weinig. Dus jullie moeten eigenlijk zorgen voor een groot ontvangst. Juist. En doen deze jongens? Dat gaat er wel lukken. Dat gaat zeker lukken. 's Morgens vroeg om 6:30 is hier al herrie. Lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Ja, ik ben al 1000 keer gefeliciteerd en ik weet niet hoe vaak gekust dus. Ja. Maar u had ook mee kunnen lopen, hè? Had u nog meer mensen kunnen feliciteren? Ja, dat is waar. Ja, ik had het graag gedaan, maar dit jaar ging het niet. Nou, dat is niet voor mij, hoor. Ja, maar dat mag toch wel op de verjaardag? Ja, zeker. Ja, dat mag wel, maar ik drink niet, dank je. Nou, in ieder geval veel plezier. Fijne verjaardag. Ja, dankjewel. Dit is een mooie plek om te staan. Hier zit ik koud bij de auto's.
En hier ben je zo onderweg. Hè. En mooi in de schaduw van de bomen. Ja, dus strategisch uitgekozen. Ja. Mooi op het midden van de route. We zijn mooi op het midden van de route, dus dat scheelt ook weer. Dat is nog een beetje voltouwen of heeft er weer een beetje energie gegeven? Hier krijg je wel energie van, dus dat kunnen we naar de finish door. Maar dat is ook een van de mooiste plekjes om te wandelen. Ik moet zeggen, het is niet vervelend om hier te wandelen. Het mooiste is natuurlijk morgen als we naar Kassel gaan. Dat is het allermooiste. Maar hier is het ook mooi wandelen. En morgen zitten dus honderden mensen u aan te moedigen. Misschien wel het hele dorp. Waarom loop jij niet mee? Ja, Teun, ik heb het geprobeerd. Ik had geen zin. Nee, daar heb ik gewoon uiteindelijk geen zin. Maar is het niet een beetje luiheid? En wat doe jij dan, kerel? Ja, je moet gewoon werken. Ja, dat dacht ik ook. Nee, ik heb mijn voet niet helemaal goed zitten. Hè. Maar ja, aan de andere kant, je wordt goed verzorgd, neem ik aan. Leuk, om zo net een optocht eigenlijk, hè? Ja, net optocht, maar dan word ik ook niet zo goed verzorgd. Dan moet ik alles verzorgen. Ja, maar nu? Nu word ik verzorgd. Nou ja, ik heb geen drank, even mijn vader aankijken. Maar het is wel genieten om zo al die mensen... Je zit heerlijk. Ik zit net niet in het zonnetje, maar die komt er dadelijk aan. Maar je ziet alle mensen voorbij, alle Gennepsen voorbij komen. Ja, dat is wel genieten. Ja, dat maakt het wel speciaal. Dat maakt het wel leuk. Zeker dat die Gennepenaren voorbij komen. De sfeer hier, hoe is die? Ja, geweldig hè. Iedereen klapt en de muziek van de DJ en zo. En ja, leuk. En jij zit hier een beetje pole position helemaal vooraan, een kopje koffie te genieten. Ja, heerlijk toch? Al bekenden gezien? Ja, Frans en Guus en Ivo en Thijs en Femke en Loes, allemaal uit Gennep. Is dat dan een beetje speciaal dat ze dan hier zo lopen? Tuurlijk. Daarom zit ik even hier. Ik denk dat het lopen wel mooier is dan wat wij doen. Dus ik heb heel veel respect voor de wandelaars. Maar ooit een keer zelf lopen? Weet ik niet. Ik vind het altijd heel mooi en als ik het nu zie denk ik ja. Maar ik denk dat het er nooit van komt. Nou ja, je merkt het dat de sfeer hartstikke goed is. De wandelaars die zijn over het algemeen buitengewoon vrolijk. En dat zou uiteraard niet alleen met de prachtige gemeente Gennep te maken hebben, maar ongetwijfeld ook met de regen van gisteren, die vandaag echt niet meer is. Maar het is wel fijn dat jullie als organisatie mooi weer hebben gezorgd. Ja, nou, ik moet heel eerlijk zeggen, ze kunnen mij voor alles verantwoordelijk houden, maar toch echt niet over het weer. Nee, en Gennep staat al een tijdje op de kaart. Voor de komende jaren, hè? Blijft dat dan ook zo? In principe wel. Hè. Ik zeg nooit, maar we hebben geen reden om ook maar te denken aan het feit dat we niet meer een echte Limburgse dag in de Vierdaagse hebben. En daar hoort Gennep echt bij. We hebben natuurlijk een draaiboek liggen, dus we weten redelijk wat we moeten doen. Desalniettemin hebben we elk jaar weer bijschaafmomenten, zeg maar zoals nu hebben we een chicane gelegd in de route. En de terrassen zijn allemaal open en ja, de mensen vinden het zo leuk en gezellig. En ons stadhuis komt echt top tot z'n recht, dus tof. Dus dat is eigenlijk wel ieder jaar echt wel een van de hoogtepunten. Ja, absoluut. En we proberen ook echt steeds weer te verbeteren en er met z'n allen echt een groot feestje van te maken. En we zijn er trots op vandaag. Het is hartstikke tof. Alles past. Ja, Joost, L1. Ja. Sinds wanneer werk jij bij L1? Samen, vorig jaar, ja. Heel lang? Ja, lang, ja. Ja. En bij de Vierdaagse ben je allemaal mensen aan het interviewen? Ja, dadelijk, ja. Lukt dat een beetje? Ja, dadelijk, ja. Ja, politiek, ja, belangrijk. Ja. En de wandelaars, vind je dat mooi? Ja, mooi, ja. Ja? Vorig jaar weer, ja. Maar waarom doe jij niet mee? Nee, samen doen. Ben je samen lopen de Vierdaagse? Nee. Interview, oh, interview, ja. Maar jouw benen zien er goed uit, dus jij kan gewoon meelopen, Joost. Nee. Nee, vorig jaar weer doen. Oh, weet je wat we doen? Dan doe ik volgend jaar meelopen en doe jij mij interviewen, is dat goed? Ja.